Goeie. Leur die dwaande binnen met de Bibelvertaling in het Fries, die zie je mooie Frieske woorden die bij de nieuwe geestelijke tijd passen. Nog mooier. Ik ga een oud woord voelen wat heel modern is en dat is net in de Bijbel stier. Kloterig. Wij zijn een kloterig volk. Vliegen week 3 dagen Rijnwetter. Opvallend hoe heeg hier in de Zuidwest ook het wetter in de sletten en op het land stier. Stronter wierd en zo extreem wie in die buien nou ik weer net. Boeren die ben deer benauwd voor wetter. En als je nog vertelt dat je een maïs steen hebt, wat je er dan niet eens meer ouwheilig kennen, dan zoekt dat ik wezen. Ze willen dat wetter voortgaan. Dat blijkt net zo goed te gaan. Laatst wie dat ik al zei, hè? Boer Oerlemans van Iperkalsgeer zei dat zijn trekker meer doet als het gemaal van het wetterskip. Ja, zegt het wetterskip, maar we kunnen dat gemaal wel verbeteren, maar de piepen waar het wetter trom had, die blijven lekker lieds. Dat neem ik dus kloterig. Kliniekclowns die verdienen meer als een IC-verpleegster. De ziekenhuizen hadden dus jouwer dat de ben leidje als dat ze beter worden. En elke ien die vindt de coronavaccinatie ik kloterig, zowel de leur die dit graag hebben willen als de leur die dit net hebben willen. De media, verstrikt en verstikt in gebrabbel van sanerende deskundigen en politici, die leert nou eindelijk een IC-verpleegster zeggen dat alles wat er nou lijdt net vaccineerd is. En ze bidt en smeekt dat elk hem of haar prikkel lid. Het is wat gevaarlijk om te zeggen, maar ik jer het van een hulpschot meisje. Het is vrij kloterig dat we net een verplichte vaccinatie hebben. En net in een door de discussie daarover rond te gaan. De verpleegster die hier over onmacht. Ja, en dat is een kloterig gevoel. De hulptaslagenaffaire is uiterst kloterig. De oplossing daarvan blijkt dat ik de werd. Want ze litten dezelfde kloten die het verkeer DNA nou weer goed meidje. En nog volle klotiger is dat de meerskip net meer in omzicht en lijten harket, zodat het gewoon troprutst. Benijd hoe het aan gaat met de coronastiepen. Als dat na 31 oktober weer ombetalen worden moet. Regel je diezelfde luur dat? Nou, houtkachels die ben net om te slepen, omdat het gas duurder wordt. Maar er is geen hout om het in de kachel te smieten. Boven dat wil een hulpschot meesten dat vanwege het klimaat en stikstof houtkachels in een kachel smieten worden. Dat is dubbel kloterig. We willen nou al jaren zonnepanelen op het dak hebben. Wat? De oer trunt dus hult niet meer om soks te dwaan. Maar we kennen die energie net leveren, want de ontvangstations zijn te liets. Net eens kloterig, dus gewoon debiel. Lieke goed wordt elke niet opjagen om te bezinnigen op gas. Oké, dan doe je een extra jas aan en dan verstook je minder gas. Maar dan blijft de oorhit dus met duur gas zitten. Want soks wordt pas betelbaar als het in een massa gaat. De aloude provinciale elektriciteitsbedrijf het PIB verheeg uw stroomprijs in de tijd met een goene. Nou, voor elk wie dat wilde dwang. Maar van die goene waren voor 32 miljoen de wij Heerenveen en Ljouwert online. Let je hem dus net in de sek naaien. We moeten al jaar 24 per maand meer betalen aan een ziektekostenverzekering. Wils dat bekend was, kwamen er al jaar verzekeringen met grote, lange televisieadvertenties op een proppen. En die draaien ze om het oud is jong, daar weet ik. Maar als ze nou geen reclame maken, dan hoeven wij die 324 net te betalen. Vrije merk, het kost dus een bak centen. Want kloterig beleid, dat gaat ook vaak over in gemeen beleid. De oerhiet houdt zien dat als de pensioenorganisaties het financieel weer beter doen, de uitkeringen aan de pensionairen stijgen. Sterker, die moeten als ik nog vermogensbelasting betalen over het eigen huis. Nou, je kent het kloterig verhaal over de wolf. Hè? Je kent, als je geen skiep had, dan geniezen dat nimmer weet hoe het zoks moet. En dags zullen de beesten het zelfs wel oplossen. Olifanten worden altijd deer maken, want dan kan crimineel een biljetballen maatje van de slagtosken. De olifanten die worden nou bijna zonder slagtosken. Ze lossen die problemen op als de kloterige mensen het net kennen.